Visualisatie, de vogel. Hey, jij daar. Ga maar eens lekker liggen. Pak je favoriete knuffel en maak een lekker nestje voor jezelf. Want ik ga je een verhaaltje vertellen over een vogel. De vogel waar ik je over ga vertellen is nog maar een klein vogeltje. Dit vogeltje is net uit een eitje gekomen en wil graag leren vliegen. Dit vogeltje heet Pietje. Pietje heeft een mama en een papa die hem elke dag een paar lekkere wormpjes komen brengen. Hun nestje is lekker warm gemaakt met veel takjes, blaadjes en veertjes. Deze veertjes hebben andere vogeltjes verloren. Misschien wel met te hard flapperen of omdat ze gestoeid hebben met hun broertjes of zusjes. Ook zit er een stukje broek tussen de takjes. Het is een stukje spijkerbroek. Wat een fijn nestje is het toch. Het nestje zit in een hoge boom. Deze boom heeft dikke takken, waar het nestje stevig op blijft liggen. En als Pietje naar boven kijkt, ziet hij heel veel mooie vogels voorbij komen. Rode vogels, vogels in allerlei kleurtjes, maar ook die stoere zwarte vogels. Dat zijn kraaien volgens mij. Pietje ziet ook vaak vriendjes voorbij vliegen. En hij wil ook zo graag meedoen. Lekker spelen in de wind. Rondjes draaien, pirouettes maken. Gewoon vrij zijn. Dat lijkt hem zo heerlijk. Pietje strekt zijn vleugeltjes en probeert elke dag meer en meer te fladderen. Elke dag komt hij een stukje hoger, maar nog niet hoog genoeg om echt te kunnen vliegen. Pietje wil heel graag weten wat hij nu moet doen en hij vraagt zijn opa wijze raad. Tijdens het naar bed brengen vertelt opa zijn wijze raad. Opa zegt: Pietje, jij moet sterk worden. En als je sterk wil worden, moet je goed en gezond eten. En ook lekker veel slapen. Dus ga nu maar eens ontspannen liggen en strek je even uit. En kom helemaal tot rust in dit nestje van jou. Sluit je oogjes. Adem eens rustig in en uit. Doe maar mee. Sluit je oogjes en adem eens rustig in en uit. En bedenk dan dat je aan het vliegen bent. Stel je maar eens voor. Je vliegt heel hoog in de lucht. Het zonnetje verwarmt je vleugels en je ziet allerlei mooie gebouwen en steden onder je. Je vliegt over bossen en over weilanden en daar zie je allerlei dieren die op de grond rondlopen. Je voelt je vrij en je bent vrij. En dan zegt opa: ga maar eens lekker slapen. En snel zul jij, net als je andere vriendjes, heerlijk zweven door de lucht. Nou mag jij net als Pietje je oogjes sluiten en lekker gaan slapen. Welterusten.